Zo. Nou jongens, even kijken. Welkom in ieder geval allemaal. Ik hoop dat jullie het allemaal een beetje goed horen. Als het geluid wat zachter moet, moeten jullie het maar even zeggen. Ik moet een beetje raar kijken in verband met het scherm indelen. Maar in ieder geval allemaal goedenavond. Ja, ik heb natuurlijk even ook PS4 gekeken net. Ja, we zijn in ieder geval door. Ajax is door. En PC natuurlijk net helaas niet. Hoor jullie het goed jongens allemaal? Geluid? Hoor jullie het geluid allemaal goed? Ga kijken naar de State of Play. PlayStation natuurlijk. Een half uur gaat die ongeveer duren. Met daarin als het goed is 10 games die aangekondigd worden voor de PlayStation 5. We gaan kijken. Ik ben benieuwd jongens wat we gaan zien. Oké. Very unexpected developments in your future. Shocking events that will change the course of your life. That last part might have been a hair dramatic.
But there's lots of awesome updates and additions coming to the Crash Bandicoot 4 It's About Time experience on PlayStation 5. Oké. Hey everyone, I'm Lou Studdard, creative producer at Jullie horen het Toys for allemaal goed, Mom. jongens. I'm here to give you De the stream. rundown on Crash Bandicoot 4 on PS5. That includes 4K at 60 frames per second, adaptive triggers, 3D audio, and more. Let's make this fun. Picking up where Crash Bandicoot Warp left off, in Crash Bandicoot 4 It's About Time, we find the evil masterminds Neocortex and Dr. Entropy. Kennen we al, jongens. Die heb ik al bijna uitgespeeld. Thought inescapable Moeilijke game, interdimensional trouwens. prison, Crash Bandicoot leaving 4. giant holes in the universe. What follows is a mind-bending adventure for Crash and his marsupial pals. We designed Crash Bandicoot 4 to Wel een hele leap moeilijke off game, hè, your dit, hè? Ik heb hem screen, heel brimming slecht with gespeeld. bold, vibrant environments and characters. Crash Bandicoot has always looked pretty suave. But wait until you see him spinning heads in native 4K Microfoon is een beetje at hard. 60 frames per Is second. goed, jongens. Dat ga ik een beetje instellen. Maakt niet With uit. the weight of the universe on your shoulders, and probably some errands to run, there's little time to wait on loading screens. The een DualSense beetje moeilijk om in te wireless stellen, hè, controllers bring natuurlijk. adaptive triggers to your fingertips, so you can feel the blast of Neocortex's DNA-changing ray gun. Adaptive. Ik weet iemand trouwens al de PlayStation 5 uit Hold on de... tight when you feel bij de the kijkers boost vandaan, of jongens. Crash's jetboard, and really feel the suck when you vacuum his dingo dial. Looking to get fully immersed in the Crash Bandicoot universe? Crank it up to 11 and take your audio into an all-new dimension with enhanced 3D audio. Achieving the infamous 106% completion is the sign of marsupial loses way. Leverage PlayStation 5 activity cards to track your progress and hit your goals for things like time trials, flashback levels, and boss fights. I bet Entropy wishes he had that. Even bring your incomplete save over from the PlayStation 4 and use the activity cards to get to 106%. Oh, and one more thing. If you own the PS4 version of the game, an upgrade option is available. Check out the PlayStation blog for full details. Whether it's your first playthrough or your 100th, there's no better time to experience Crash Bandicoot 4 It's About Time on PlayStation 5. 12 maart gaat die uitkomen. Welcome back, Crash. The gang's all here on today's new edition of State of Play. We've got some great updates lined up for you. Nou, ben benieuwd naar de First, updates, let's jongens. check out the latest on an eagerly anticipated game coming to the PS5 console this spring from PlayStation Studios. Hey everyone, we at Housemarque are excited to give you this sneak peek at Returnal. In Returnal, you'll play as Celine, an Astra scout, who crash lands on an alien planet, Atropos, after receiving a mysterious signal, White Shadow. Players will explore this inscrutable, dark planet in search for answers and unfold mysteries, Lijkt me wel een vette game, which hoor, may Returnal. point to a larger force at play. Dashing and quickly maneuvering your way above and around enemies is key to survival in Returnal. With the large variety of enemies and the vast number of unique movesets each possess, combat meer een situations beetje prove challenging no altijd, matter what the circumstances are. Death is only the beginning. Even een ander soort game hier in mijn hoofd voor. Every time you die and restart, the world will change. Nee, Nick, dat heb je Map hier will be niet. different, Hier is enemies mijn will deel is appear in wet. new locations Mijn kanaal and in namelijk. differing numbers, so you have to think fast and adapt. Here you can see the use of the lightning alt-fire, which is great for crowd control. This is one of many alt-fires that you can acquire in the game. You will stumble across mysterious devices that can grant hier, dus rewards een to beetje the raar player. natuurlijk, maar dat komt These door... will vary from weapons, man. consumables, and upgrades, and they can completely change your playstyle and make each cycle feel unique. Ziet er wel fantastisch uit. Ik vind het ook wel mooi nieuws. Dat vet eruit zien dit. Besides the intense combat, Returnal also has a deep and engaging narrative. We allow players to piece together the puzzle that is the story of Celine, as they venture deeper and deeper into Atropos and into her personal nightmare. Ik heb hier een beetje een Matrix gevoel bij op een of andere manier, toch? I am reliving
reboot. Some parts are missing, others seem manufactured. But I can remember the torment, feeling like I was losing my mind. Ik hoop het wel, Premier. Nieuwe story games. Het zou wel... Exactly as I left it. Returnal, ja. Vorig jaar hadden we al een trailertje van gezien, hè? Returnal lands on April 30th, and it's developed by the talented team at Housemark. Komt die uit. Next, let's take a closer look at a high-impact new PS4 game called Knockout City. Knockout City, ja, die heb ik in Game News al behandeld, hè, deze game. Dat leek me ook wel vet eigenlijk. Nou, op een of andere manier is het wel leuk dit dan. Het is een trackball game. I'm Josh from Bellin Studios. We're an indie developer based in upstate New York, and we recently announced Knockout City, a team-based multiplayer action game for PS4 where rival crews settle their scores with epic dodgeball battles. Dit, hè? Trackball. Knockout City is easy to pick up and play, but there's a lot of depth here for those who've got the skills. In our 1v1 face-off mode, you'll go head-to-head in a constantly shrinking battleground, relying on your reflexes and abilities to knock out an opponent. A well-timed catch powers up the ball, making it easier to land a hit. Use trick shots to lob a ball over a ledge or hook it around a corner. Fake a throw to mess up your opponent's timing and knock them out before they can recover. When you're in a tough spot with a ball flying your way, a last-second dodge is the difference between getting knocked out and staying in the fight. Keep your wits about you and outplay your opponent to bring home a win. Hi, Christina. Let's jump into Team KO, our 3v3 mode. Teamwork makes the dream work in Knockout City. If your crew is outmatched, a well-coordinated team can still dominate. We're playing at Back Alley Brawl, a new map that you'll find in our upcoming crossplay beta. The special ball for this match is the sniper ball, which locks onto targets from far across the map and you can take them out before they have a chance to react. Beyond special balls, each map features a unique mechanic. In Back Alley Brawl, you can hop into a tube and make a quick getaway, or use them to sneak up on your opponents. Caught empty-handed? You can literally become the ball, a new weapon for your teammate. Maar het duurt maar een half uurtje dit. Or risk it all. Charge up a teammate, launch them high into the air with an ultimate throw, and they'll land in a huge instant KO explosion. The team here at Velen has been obsessed with building this world over the last 4 years. Knockout City is coming out May 21st, and we'd love your help in our final stretch of development. Rally your crew and sign up for our crossplay beta at knockoutcity.com to play early on PlayStation. See you soon, brawlers. Jongens, jullie mogen gewoon bannen hoor, makkelijk. Ik heb het al gezegd, hè jongens. Als het gewoon expres wordt gedaan, jongens. Crossplay beta, binnenkort inderdaad. Dat is wel leuk om een keertje te doen. Time for something new. Here's your first look at an upcoming PS5 game from the team at Slow Clap. Nou. Medium ga ik vanavond nog niet spelen, want ik ben echt te moe voor. Het duurt nog wel een uur minimaal, denk ik. Dus ik ga even kijken hoe dat gaat eindigen deze week nog. Weer een beetje vechten. Shifu. That was the debut of Sifu, coming to the PS5 console later this year. Now let's get an update on Solar Ash, an epic new PS5 adventure from Heart Machine. Solar. Ik heb nog niet echt mooie titels gezien, dat ik denk nou, het ziet wel grappig uit allemaal, maar...
Hey everyone, I'm Alex Preston, creative director of Heart Machine. You might know us as the team behind Hyperlight Drifter. Today, I'm here to show you the first peek at gameplay for our new title, Solar Ash. Solar Ash is a huge, stylish 3D platformer focused on speed, movement, and fluidity. The game is set inside a giant black hole known as the Ultra Void, which has been consuming everything in its path. You play as Ray, a daring void runner who has decided to venture into this terrifying anomaly as a last-ditch effort to save her homeworld. Ray is extremely agile, able to speed across the world with abilities. Ziet er wel leuk uit voor een indie game, maar het is nou niet echt mijn stijl. She can quickly cover great distances in our huge world. Het is meer een At its core, beetje Solar behendigheidsgame, hè, dit dan. And Ray has everything she needs to flow through the dangerous and unique world. Ja, voor even spelen is dit soort games vind ik leuk, maar dan houdt het ook daarna wel echt op. As you journey to save your planet, you'll find yourself face to face with grotesque and violent creatures. Our combat system is simple, fast, and fluid, built to empower players and encourage flow. Maar ja, het zijn allemaal indie games, zeg dit dan. Enemy encounters will scale to greater and greater sizes. Some of these creatures require speed and precise timing to defeat. Stijltje is wel, ziet er wel leuk uit. Beetje Another World gevoel heb ik hierbij eigenlijk. Wel iets zijn, maar... Ray will eventually need to face the massive sentinels of this void. Wretched, starved beasts that hold the key to her quest. Solar Ash is Heart Machine's vision of the adventure platformer. The giant spaces, the feel of movement, the flow of combat, and the high-stakes battles atop enormous beasts all come together to bring players something we think is incredibly unique, and more importantly, fun. This game is a labor of love for everyone on the Heart Machine team. We're excited to bring Solar Ash to PS5 and PS4 later this year. De game staat anders, ja klopt. Ik heb dat heeft informatie dat ik mijn computerschermen gebruik, Tijn. Ik heb ze iets anders staan hoor, want ik heb normaal zo ook mijn gamescherm ertussen staan. Ik heb ze nou anders neergezet. Puur alleen te maken met dit, zo zeggen. You were small, pathetic, but now you are more. Are you ready? Scherm, op mijn scherm met Jan Molkens een BenQ 4K scherm. Maar dit is natuurlijk gewoon op mijn beeldscherm van mijn PC. Gregory, we can get you out of here. You and me together. Shadow the dog. They won't stop hunting you. None of them will stop hunting you. We have to get you out by morning. You will do as I say. You will bring me what I want. What I want. And if you fail me, kijk, dat hier naar beneden. You will. Both of you burn! Ken ik totaal niet dit. There is more going on here than you realize. That was a chilling new look at Five Nights at Freddy's security breach. Five Nights at Freddy. Next, let's take a tour of Oddworld Soulstorm. Nou, die zijn geen €15 hoor, Niels.
Hi, I'm Lauren Lanning, Creative Director at Oddworld Inhabitants. Today, I'm going to take you on a brief tour of our newest game, Oddworld Soulstorm. They've always known you would come. Do you know why you have? In Soulstorm, you reprise the role of Abe, accidental hero turned unlikely leader of an emerging revolution. As you do battle through weird and wonderful environments in an effort to escape the all-powerful and eternally greedy gluttons. Oddworld. Die was ook aangekondigd bij de PlayStation 5 release. Life with what we call 2.9D platforming, which adds much more depth and immersion for the player. This sense of connection is also reinforced through the use of the DualSense's haptic feedback, as you'll now be able to feel Abe's heartbeat in high alert and suspenseful situations. There are well over 1,000 fellow Mudokons that you must try to save along the way, but they are far more than helpless workers looking to be saved. When used effectively, you'll be able to solve puzzles, harness their combined energy, and be given the tools they need to fight alongside you. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb dat dit is gezien, het is allemaal leuk voor indie games en zo, maar het is nog niet echt dat je zegt van, wow, nou, dit zou echt een PlayStation 5 waard. Het is een leuk game dit, maar voor mij kan ik gewoon op een PlayStation 4 gewoon makkelijk draaien. In order to stand a chance against this much larger threat, we gave Abe the ability to scavenge, loot, and pickpocket items from his surroundings and use them to craft an impressive arsenal of his own that he can share with others. You can also play as a non-lethal pacifist or an agent of chaos. We wanted you to have the choice. But there is one iconic ability for our shamanic protagonist. Tijn, ik duurde ook heel lang met de video uploaden en ik had ook, zoals je kunt zien, komt niet alles in de Discord terecht, al mijn video's. Dus er zijn ook subbox-falen weer. Ik ben er helemaal gek van. Je moet wel altijd mijn video's even liken van vandaag, jongens. Doe dat even. And this means that there are some environments and situations that require a little more thought, patience, and stealth. You'll find dark and dangerous caves, heavily guarded industrial sites, and ancient forgotten lands. Here, we've built lots of opportunities for you to test your skills and find different ways to handle things. It won't be easy. If being hunted by an army backed by a shady and wealthy organization isn't bad enough, there are also more dangers in the forms of natural obstacles, ancient traps, trials against swarming dark creatures, and industrial hazards that must be dodged, crossed, and avoided. Ultimately, Abe's journey is one of hope, freedom, and truth. There's a rich and engaging narrative to discover in a world full of lies, and we've been able to bring our characters to life like never before. In true Oddworld fashion, your actions in-game will decide the fate of Abe and all those you manage to liberate along the way, and we can't wait to see what you will do. Ziet er wel vet uit op zich. 6 april, jongens. That was the latest on Oddworld Soulstorm. And here's some exciting news. Active PlayStation Plus members will get the PS5 version for no extra cost starting in April. PS5 version for no extra cost starting in April. Jongens, hij is gratis voor de PlayStation 5 voor mensen. It's time to catch up with Kena Bridge of Spirits, a gorgeous new adventure we last saw at the June PS5 showcase. Als je een PlayStation 5 kan krijgen. Maar oké. The rats seem quite fond of you. They're usually timid. Something tells me you did not come to our village looking for forest creatures. Hello, Spirit. I seek passage to the sacred mountain shrine. Our village is bound to the shrine's energy. But that power faded long ago.
Dat zijn alleen maar indie games, jongens, tot nu toe. Tangled in the tragedies of our past. We must help these spirits if you wish to reach the mountain shrine. It's okay. You have to go now. Ja, maar dit is nieuws. Dit is natuurlijk wel allemaal gewoon filmpjes, hè. Ja, dit is wel in-game. Dit is in-game, zeg maar. Move on. Of a spirit guide is a lonely one. 24 augustus. Now let's settle in for a stylish new look at Deathloop, a PS5 first-person shooter developed by the team at Arcane. Deathloop ken ik wel. What? You'll never ever break this loop. There's no never here. Dat is een race game, toch? Een soort van parkour game of zo, als ik het goed heb. Bring it, baby. Deathloop, toch? Is het? Deathloop, toch? Nou, denk wat Deathloop is. This is Ramblin' Frank's mad. Ben ik aan de war met een andere game. This little ditty goes out to the handsome asshole trying to break our loop. Colt, the visionaries are ready to dance. Are you? Toxic illusion. Falling deeper spiral. 21 mei komt hij uit trouwens, deze game. Hij is van Bethesda, deze. Dit is ook weer... First person action game is dat hier gewoon. Ik dacht dat het een race game was. Het is wel een aardige titel. Ja, kan ik een game news behandeld, hè, Ewout? Wel vet, een eigen teamnummer, hè, eigenlijk. Where you been hiding? Boy, do I got a bone to pick with you. Let's do it again tomorrow. What to do when the bullet is the same, but the kill is always new. Song's over, people. And so is Ramblin' Frank. The rest of you motherfuckers are next. Before we leave, how about a huge update for one of 2020's most celebrated games? Yes! Cloud,
Ah, Final Fantasy is dit. Toch Final Fantasy? Jesse! Barrett! Where you been? Niet. Help me! Hoe lijkt elke game op elkaar toch? Kijk op Final Fantasy te dachten. Final Fantasy 7 lijkt het toch? Final Fantasy 7? A touching reunion. Ja, dat voor mij wel. Well, guys, your girl finally made it to Midgar. Niet. My name is Yuffie, materia hunter and elite special forces operative for the new Wutai government. We'll prove to our common enemy that Wutai is not to be trifled with. Members of Avalanche, we got this. I'm back. Ah, there you are. Is het bij je net herken ook wel? What took you? Het lijkt me allemaal zo fucking op elkaar, hè, sommige games. Ik dacht eerst dat het Final Fantasy 7 remake was of zo, dat hij naar PlayStation 5 ging komen of zo. He will be okay though. Maar dit is niet Final Fantasy 7. Of course he will. They're the ones who blew up the reactors. Cool. Should we say hi? No, better not. After what they've done, you gotta assume Shinra's on their tail. Look, a Moogle! Stop! We gotta help. Nee, het is geen Final Fantasy dit. Get moving. Got it. Whatever it is they're planning, you're better off out of it. They deserve what's coming to them. Yeah, they do. But I'm not your sister. There you are. Who are these jerks? No clue. It just appeared. Nou, wel Final Fantasy 7. Ik wist het. Ik zei het wel goed. Ik dacht het al. Now, let the hunt begin. Available worldwide. Pas in oktober, jezus mensen. Eerst ja, dan nee, ja, het is ja dus. Gewoon PlayStation, het is gewoon... Ik zie toch nog best wel veel verschillen zitten, hè? 6 oktober, ja, dat zou echt niet... Dat is laat hoor dan, 6 oktober. Die remake is al een jaar oud, hè, bijna.
heb wel gespeeld in de game, toch? Ik vond wel een vette game, hoor, dit. Op zich. Toen ik speelde was het echt wel een vette game. Vond ik het vette game, dit. You see that? That's how ninjas do it. Yep. Ik heb ook al die andere guilden, hè. Ik heb ook Final Fantasy 14, 15 heb ik gegeven. Maar... 16 wordt het natuurlijk gemaakt nu, maar... Pas je op dat je niet van je stoel afvalt, Cindy. 6 oktober of is het nou 10 juni? Nou, we gaan het zien. That was the reveal of Final Fantasy VII Remake Intergrade, coming to the PS5 console later this year. Later this year, nou. And that's our show. We hope you're as excited as we are for what's to come in 2021. See you next time. What? Dit was het! Dit was het! Nou! Wat er... Ik heb eigenlijk gewoon... alleen maar indie games waren het. Het is slecht aangekondigd dan, als ik eerlijk ben. Ik had echt verwacht, jongen, om een Ratchet & Clank te zien. Die komt godverdomme over 2 maanden uit. Nou, 3 maanden toch? Wanneer komt Ratchet & Clank uit? Kijk, Ratchet & Clank. Die had ik echt zo graag willen zien, hè, jongens. Wacht, ik moet het even goed maken, jongens, want dit kan echt niet, dit, hè. 11 juni komt hij uit, hè. Kan het er niet waar zijn, dit, hè. Kan toch niet waar zijn, toch? Hier. We gaan even een trailertje kijken, jongens. Dat kan toch niet waar... Kan toch niet, jongens. Ik moet even het goed maken, jongens, dit. Maar hier heb ik zoveel zin in deze game. Een Clank. Rift Apart. Ik heb het echt... Dat kan toch niet, dit, hè? Jezus. Kijk, hier wachten we op. Toch? It appears that the dimensions are collapsing on one another. If we cannot get to... Right, the ship. We can't be that far. Vorig uitgespeeld? Ja. Heb ik geüpload op mijn kanaal trouwens, Niels. Ik ben toen ook naar de film geweest voor PlayStation. Want er was een film van Ratchet & Clank gemaakt, hè? Ask nicely. Slow down, please. That's not listening. The dimensions are weakening. Ik heb ze allemaal uitgespeeld. Alle Ratchet & Clank heb ik uitgespeeld. Allemaal. How bad is it? Well, it is certainly not good. Great. Where are we? Beats me. To the depths with you. How many arms you got? Peace. We've been boarded. Duck the Nefarious, toch? Duck the Nefarious. Nieuwste. Is er nog een nieuwere trailer? Zoals we kijken. Ratchet. We are too late. Ratchet? Who? Hey. 2020 is ons hier nog op, hè? Doe ik uitgesteld, hè? PlayStation. Even kijken. Aparte demo. Dit is de nieuwe... Oh, 30 seconden trailer. Niet zo heel erg... Dit is echt de gameplay, hè, Dave?
Het is een 7 minuten gameplay, hè? Dat is wel leuk. Oh, het is een game. Saw him. We may still have time to put a stop to this. Kijk hoe mooi dit eruit ziet, jongens. Dit is pas een game, jongens. Dit gaat een game worden, jongens. Oh dear. Let's show him how it's done. Kijk. Alright. Bringing out the big guns. Al je bolts farmen. Maar dit is wel echt een hele vette game hoor, wat is jongens. Hoe kun je nou zo'n State of Play, hè? Ik dacht het al, hè. Toen ik de eerste 3 films had gezien van de State of Play, dacht ik van, oh, ze beginnen niet met een hele bekende titel. Het is gewoon een indie State of Play was het. Ja. Dat is wel echt heel mooi hoor, deze. Het is ook echt in-game, hè, dit, hè. Het is ook echt in-game, dit, hè. Dr. Nefarious! Toch? Dr. Nefarious! Put down the Dimensionator, Nefarious. Dimensionator. Dimensionator! Yeah, right. Today I will finally be free of the both of you. Soon, everything you see will be mine. Say goodbye. Zo, maar dan geen ja, ik weet het. Ik moet op een of andere toverachtige wijze moet ik een PlayStation 5 gaan fixen nu, hoor. Was that supposed to happen? Hitting Nefarious's device seems to have destabilized reality. The bridge is shot. There has to be another way across. The rifts appeared to react to your device. Try pointing it at one of them. That was rather exciting. Zo vet gemaakt dit, hè? Echt vet gemaakt dit, jongen. Zo vet al die wapens die je altijd kan levelen, toch niet? This is worse than I had imagined. Everyone look! It's Ratchet and Clank! Sand sharks from above. Ja, echt Ryan, echt. Dan kom je maar hier langs zo met je PlayStation. Meen serieus. Fuck it. Gaan we streamen. Ik fix de game wel. Ik fix de game wel, Ryan. Was that a kraken? Or at least a very large octopus. Ja man, ik wil deze echt echt spelen, jongen. Nefarious is on the other side of that building. Let's get moving before he does anything else to break reality. Maar kijk, dit had ik meer een beetje verwacht van die State of Play, snap je? Ik wil wel titels zien waarbij je ziet dan echt dat die PlayStation kracht wordt gebruikt, snap je? Dus ik zeg niet dat het niet leuke games lijken hoor, die ik net zag, maar ik dacht bij mezelf, nou ja, ik kan ook wel PlayStation 4, snap je? Yeah, I kind of wish he was doing a worse job. He must have more planned than he is telling us. That's what I'm afraid of. Dat is wel leuk aan die wapens hè, in de Ratchet & Clank. Je kan dus gewoon, je moet overal mee spelen en dan levelen ze.
tot level 10 of zo is standaard. En bij oudere delen zoals Ratchet & Clank 3 kon je dan precies, als je opnieuw speelde, dan kreeg je een aparte level zeg maar ervoor. Ja. Ja, precies Ryan. Nou nu zie je wel echt hoe die PlayStation 5 werkt, snap je? Dat heb je net, ja, leuk al die games, maar... De enige titel die net bekend was eigenlijk, dat was de Final Fantasy 7, maar dan een remake. Ja, dat... Oh ja, en Deadloop dan, maar dat is alleen maar omdat het Bethesda Studios is. Maar verder is het natuurlijk wel een indie game die uitkomt via hun, zeg maar. En hier zie je echt van, hoppakee. Insomniac gebruikt even die PlayStation 5 techniek. Daarom is hij ook uitgesteld deze game, hè, in eerste instantie. We kijken hoe complex deze game is, joh. Deadloop lijkt me ook wel lachen, maar... grafisch. Snap je? Leuke game. Ah, Bethesda moet het niet altijd... Bethesda moet het niet hebben van zijn grafische kwaliteit, hoor, trouwens, hoor. Qua studio, hoor. Meer van de leukigheid van de games, zeg maar. Fallout is ook niet zo'n hele mooie game eigenlijk, maar het is wel heel erg leuk. Ratchet, we are too late. Ratchet? Who? Ja. Heel met 2 spelen, ja, lijkt me wel. PlayStation. Ja. Nou jongens, dat was hem dan, denk ik. Marijn, waar woon je dan? Welke stad? Nou, weet je wat? Doe dat even TM. Gaan we wel fixen, ja? Dan neem ik gewoon mijn Elgato mee, de hele tyfuszooi. Ben ik serieus. Kunnen we streamen? Gaan we Ratchet & Clank weekendje houden. Of je komt hier pitten, haal ik je op. Kom wel goed. Horizon Zero Dawn. Ik heb wel even kijken. Horizon Zero bedoel ik... Horizons Forbidden West. Sorry. Ja, echt wel, meen ik serieus, Ryan. No problem hoor, serieus. Ratchet & Clank, het is zo kut jongen, als YouTubers zijn, dat je gewoon die games niet kan spelen, omdat gewoon een hele fucking console niet te leveren is. Dat is slecht geregeld, of niet soms? Je moet het juist ervan hebben, van die nieuwe games. Als dan fucking games uitkomen op een console die niet leverbaar is, verschillen echt slecht. Slecht is dat. They're great cities. Turned to graves. In their place. Het ziet er trouwens wel heel mooi uit, hè? Onder water. Echt goed uit. We maken eigenlijk onze eigen state of play van, jongens. Hier. Voor de oude trailers kijken, dat is mooi man dit. And new dangers. Hey, pre-orderen? Ik ga toch niet ergens betalen, Ryan? 5 mei en dan hopen dat die ooit binnenkomt en dan vervolgens komt die ergens in een andere winkel wel binnen. En heb ik 500 euro ergens staan. Dat is een probleem juist, daarom doe ik het niet. Until it destroys us all. There's nothing I wouldn't do to save this world. No depth I won't explore. No secret I won't unlock.
no barrier I won't cross. This mission is mine alone. If I falter, if I fail, there won't be anyone left to stop what's coming. Een mooie trailer hebben we. Ja, dat is verschrikkelijk toch, Ryan. Juni, juli, fuck dit. Ik zie bijna een jaar oud al in PlayStation, hè? Ja, het is heel erg, hè? Toch een beetje iets goed van Nederlands bodem, hè? Waarom doet deze video 6 minuten en dan is hij... Oh, background story. Horizon Forbidden West is an open-world action RPG that takes place in the distant future. And you play as Aloy, a hunter of the Nora tribe, who is on an epic quest to solve mysteries and secrets that will change her life forever. The title Forbidden West actually refers to a mysterious new frontier that stretches from Utah in the USA all the way to the Pacific Ocean in the West. So ever since the first game, we really wanted to make a world that is so beautiful that you just want to be there. And with the additional power of the PlayStation 5, we can make that world even more detailed and more vibrant and more immersive. With the PS5's SSD, there will be virtually no loading screens. So in an open world game like Horizon Forbidden West, if you open up the map and fast travel from one end to the other, restarting from a checkpoint will be super fast. And when you boot up the game, you're right there in the action. As Aloy travels into the Forbidden West, she discovers stunning valleys, deserts and ruined cities full of iconic landmarks. For the sequel, we wanted to go wider and deeper, so the map is a bit bigger. But we also wanted to let players discover what lies hidden beneath the surface of lakes and rivers. The landscapes may be stunning, but danger lurks in every corner in the Forbidden West. It is home to a large variety of Nederlands, ja, mooi hè? Je hoort echt ook dat het Nederlands zijn toch? Die Engels spreken. Snapmaws that hunt the waterways, and sunwings that patrol the skies. Players will discover dozens of new machines as they explore the Forbidden West. And each of these machines has to be scanned and studied in order to fight them effectively. The Forbidden West is also home to new tribes, and some of them are peaceful and others are hostile. And one of these hostile tribes has discovered the knowledge of how to override machines and use them as beasts of war in combat. One of the bigger machines is the mammoth-like Tremortusk. It's loaded with weapons and heavy-plated armor, and it's already dangerous when you encounter it in the wilds. But when it's specially outfitted by the tribes, it's even more dangerous. The Forbidden West harbors an even greater challenge, that's a collapsing biosphere. A red blight infects the lands, is choking wildlife and starving animals and tribes. And the weather has spiraled out of control, generating massive supercell storms that flood canyons and fields. Aloy will have to go to great lengths in order to save this world. As the game is built and designed on mystery, we don't want to spoil all the surprises today. We have been working very hard in order to create a worthy sequel, one that will hopefully appeal to all the fans, but also newcomers to the franchise. We're aiming to release the game next year in 2021. Ja, dat is wel grappig dit, ja toch? Nou, verbieden aan het westen, ja. Ach ja, maar ik heb er echt wat meer van verwacht, helaas. Ik vond niet slecht of zo, maar ik bedoel meer van ja, ik had toch even power verwacht, zeg maar, in die State of Play. Vooral, weet je wat het is, omdat het gewoon een nieuwe console is, die is al moeilijk leverbaar. Kun je beter een beetje power erin gooien. Dit is een beetje, ik denk nou, een beetje B-games kijken, maar ja, maakt niet uit.
Wat wacht je maar op 1 game? Ja, je wacht alleen maar zeker op, hoe heet ik weer? Warcraft of zo. Halo Infinite. Ja. Ja. Ja, dat is ook zoiets natuurlijk, hè. Ook uitgesteld natuurlijk weer. Zoveel games zijn alweer uitgesteld. Ik heb weer helemaal een lijstje, loopt er helemaal vol met uitgestelde games. Weet je wat ook wel jammer is? Ik had echt verwacht met hoe heet ik weer, met Prince of Persia, Sands of Time en zo, remake. Had ik echt wel op verheugd, snap je? Dat was echt een hele leuke game, hè? Een oorspronkelijke game. Maar ja, dat is ook helemaal uitgesteld tot volgend jaar. En nou is het zelfs volgend jaar en er is geen datum van bekend. Nou, dat is echt heel erg. Ja, dat is echt verschrikkelijk. Dat wel, maar kijk, als je alles wordt uitgesteld, hè, dan op het laatste, dan neem ik hele datums neem ik niet meer serieus in het begin. Want alles wordt uitgesteld. Elke game is uitgesteld, bijna. Bijna elke game, hè. En ze zijn inderdaad nog allemaal kut als ze uitkomen. Dat ook nog, ja. Inderdaad. Er zijn vet veel bugs in, maar ja. We gaan het zien. Jongens, ik ga trouwens nog even Discord call. Als jullie het gezellig vinden. Misschien meelullen. Misschien John en zo. Jongens, ik ga jullie spreken. Dit was wel een stream. Ja, het is niet anders. Dit was, het is wat het is, hè. Zeggen we dan, hè. Wat er online is gekomen. Nou, morgen ben ik weer in live. In ieder geval overdag. En morgen overdag. Assassin's Creed. Ja. Dan heb ik trouwens morgen wat de planning staan. Ik weet zelf mijn eigen planning niet meer. Oh, morgenavond heb ik een game toernooi. Oh my god. Morgenavond heb ik een Warzone toernooi. Met Brigitte samen. Ik weet niet of ik het kan streamen. Volgens mij wel. En anders geef ik jullie wel de linken waar het op welke Twitch te bekijken is in ieder geval. Hoe dan ook. En overdag ben ik dus Assassin's Creed aan het doen. Dus ik ga jullie spreken, jongens. Ik sluit hem af. Ik wens jullie allemaal een fijne avond. En ik zou zeggen, ja, als je, voor de mensen die me kennen en de bekendere mensen die in de Discord zitten, je kunt ook even meelullen nog samen. En ik ga jullie spreken.